Welkom kijkers van Omroep PNM. We zijn hier bij de optocht van de Ruiver. We hebben een fantastisch weer. Blauwe lucht, stromblauwe lucht. En we gehuurd ondertussen al de klanken van de fluitharmonie. Dat is voor de optocht een speciale samenvoeging van de fluiterkorps en de harmonie van Ruiver. Omdat heel veel mensen natuurlijk ook meedoen met andere groepen op de optocht en andere activiteiten. Als nummer 1 is Yvonne op de bakfiets, gevolgd door de fluitharmonie. En op de bakfiets staat de fluiter van de Windbuil Cup, waar ze voor strijden met een optocht. En omdat ze regelmatig samenwerken met de fluiterkorps en de harmonie, hebben ze ook chique pakjes aan. Waar het onderscheidnummer is van de harmonie en het fluiterkorps. Een lekker deuntje. Eens kijken of de harmonie zich nog omdraait. Volgens mij niet. Goeiedag. Wie droog is de wifi? Ja, dat is wel heel droog. Maar af en toe staat alles stil. Alles staat af en toe stil. Ja, ja. Ja. Er is niks aan te doen, hè? Af en toe komen die stiekem truc, hebben we al gehuurd. Ja, die die komen dadelijk wel terug. Ik heb dat wel goed, hè? Ja, doe maar rustig aan, hè. En ze lopen dit keer niet in het eentje. Leuk verkleed. En ze zijn duidelijk niet alleen, hè. En ze maken duo's en polonaises, dat ze niet in haar eindje lopen. Leuk verzonnen. En als de meidenhuis hebben ze altijd prijs. Ook met de scootmobiel zullen ze samenwerken. Dat was de groep van PSW. Dan komen we naar de volgende toe. Dat is een duo. Frits en Jesse hebben. Moet je nog even vragen? Ja, zeker. Had je het ganse op de vol? Ik hoop het wel, maar... Zie wel. Ja. Terughouden, kom op. Schreef hem. Also, dan zijn ze een beetje fan van de Barkesclub. En natuurlijk ook de andere heersers in Ruiver. Aad Wief, Prins Ralf. Dan hebben ze een berghutje gebouwd. En natuurlijk achterom is kermis, wat het thema is van de vastelovend dit keer, dit jaar in Ruiver. En ik heb nu een kleine groep, een vastelovensmeisjes van toen. Dat is een 70-plus groepje. Vasteloven samen. Hallo. We zijn beste maatjes. Beste meetjes. Maatjes. Beste maatjes. En Ruiverse meetjes. Beste Beste maatjes. Ja. We lopen al Amuseer jaren je. met Ja. stevig in één vast. Ja, niet weg te krijgen, hè. Amuseer je. De volgende groepje is
het thema Ach, de kermis. Ze hebben wel een trekkertje, maar de kerk is er niet bij. Wat heb je de kerk gelaten? Ja, de kerk is weg volgens mij. Ik weet niet wat er is. We zien het kwijt. Ja, ja. Jaren gewerkt. Jaren Ja, gewerkt. en dan, Ja. en dan is er opeens weg. En veel missen er. Dat moeten we zien. Dit, ja, nou ja. Laten we zien in de camera. Er komt de EPS, de Ex-Prinsen Sociëteit. Van der Ruiver natuurlijk. Voor alle oud-gediende prinsen, lid van Weieren. En hoe tegenwoordig Sjoerd de Vlieger de president van is. En door de EPS komt de jeugdkapel steeds beter. En ze proberen al vanaf 1996. En je moet je zelf beoordelen of het steeds beter gaat. Dat is allemaal wat erop staat, vierste wie de bierste. Ja, kom maar achterom. Nee, joh, kom maar achterom. Vierste wie de bierste. Hey! Amuseer u! De dames op de wagen hebben het bij hem genoeg zo te zien. En neven de Rood van Elf zit ook de dansgroep van de jeugd op de wagen. Die van de lust, die van de blij, die van het zand, die van de reek, die komen allemaal, ja, ik weet het dan niet op de Is er Romee 1 met adjudante Guusje en Fine waren het. En natuurlijk de jeugdcarnaval. Goeiedag. Er komt een prinselijke keurmeester tussendoor. En nummer 14. De kleine praalwagen, de Bontje Kliek. En dan zoek je nog wagenbouwers, het telefoonnummer zit erop. En zij geven als het opgegeven van Lukekop, goed lief, die met gereisd op bij 18 plus, bij Algerus, daar kent ze erbij gewoon. Middag over 6:30. Ja, ze zien het zoeken. Hier is blij. De ganse weg weer burgerjak. Gennepuk, dat is wat ik zeg. Dag. Dag. Kieken. En dan druk even. Ja, voldoende of De voldoende? afmetingen kloppen allemaal. Zit je 18 plus? Helaas wel, ja. Ja. Dan ziet je de knappe wagen, maar Ja, wat hebben we oké. zeggen? We zien nog volgend Volgend jaar. jaar, oké, volgend jaar ben je erbij. Ja, Ja, gezellig. oké. Ik heb de volgende groep, die hebben het thema Griep 10 Kans. Dat is de VVV fanclub van de Ruiver. Die al voor 2 keer 11 jaar, dus 22 jaar meedoen. En ook in het thema van de kermis natuurlijk meegenomen. Zoals een beetje een soort tuiken trekken.
De volgende groep is de groep PGPUGK, die voor de 23e keer meedoen en al 14 keer de wisselbeker gewonnen hebben. Hier zo wat geld. Dankjewel. Dus met me goed? Wel? Oké. Godverdorie, kijk eens wat ik gekregen heb. Geen allemaal op de rakenriek doet. Maar. Ik heb de schatkist. Voor al het geld van het drakenriek in Mot. De gemeente heeft een subsidie verstrekt voor verbouwingen en uitbreidingen. We hebben een fijne wagen gemaakt. En dat lijkt een beetje Edersche strekje, vooral wat we ook van de Efteling kennen natuurlijk. Waar allemaal de gouden munt doet komen die drakenriek nodig heeft. Of nodig ding te hebben. En de volgende is een eindeling. Die ook weer een kermisthema heet. De poestrekken. Wat we van de rups kennen. En nu bijvoorbeeld in de vishengel. En ze hebben er zin in. Dankjewel. En op de vuur op de tractorsite geniet en dat doen ze met volle teugen. Alle vrienden samen, kiekers die staan en niet in zwaar met hier in het wind wil die geschikt, dus dat doen we gewoon. En hier te rijden nummer. Dat of geros, in niet te lieren, groot en klein, stond hier ben jij, van wie in het trein. En de volgende groep, dat is de groep van Café Ronkenstein, de dartclub. Die als thema hebben de vogel is gevlogen. Dat is de oudbaatster Karen Vogels. Die de zaak heeft overgedragen aan Sjors. En de vogel is dus gevlogen. Die in Zwamen de Boscafé tegenwoordig. Nou, veel vogelspotters die en de vogels in het spotten zien. Meneer, heb je toevallig mijn vogeltje gezien? Nee, helaas niet. Nee. Ik ben meegis weggevlogen. Och. Oh, wat gebeurt er?
Altijd leuk als we wat extra bij doen. Kijken wat het Ik weet niet of dat een vogel is, Heb maar... je hem al gezien? Ik heb hem nog niet gezien. Nee, ik zou dat ook niet. Volgens mij is dat niet de goeie. Dat is zo'n electronic beurt. Ja, maar deze heb ik nog niet gezien. De rest zit alleen maar buiten zijn put. Wat in de kermis is dat draaksteken. We doen het voor de 44e keer mee. En het thema wordt draaksteken, in combinatie met een drakenriek. Ze maken er een heel toneelspel van. Als ik even op kom mensen, naar de allernieuwste kermisattractie op Ruiver en doet mee. Wij mogen weer de speer geven en doen een poging om de draak te steken. Nog even en dan gaat het poort van het kasteel open om die grote angstaanjagende draak los te laten. Wagenkans win een gratis ritje op die spiksplinternieuwe attractie. Dat gaat weer houden in die gaten in de weg. Door de lieden opgebekt worden. De volgende keer de draak. Ja. En de volgende groep noemen zich Harry's Angels. Die hebben we echt verzonnen en het bevat bij Harry. Bij de peerstal. En dat zijn 6 roze nonnen. Binair. Die zijn non-binair. Ja. Hallo. Ik ben de... Ja, het lukken. Ik heb de Bakkersclub voor Ruiver. Met Bakkersbeek. Dat zijn baggianten. Om het motto, laat de tap maar struimen. Alleen die baggers doen het probleem. En dan komt de bloemengroep met het thema op hen gedragen. En die doen voor de 16e keer met een optocht. Over leuk verzonnen, hè? De volgende is Joeskapel, de Dorsvlegels. Die als thema hebben Ei Kasteleins.
Verderop staat op de kerkje staat Keuben, hotel, café, restaurant. Dat was wel vroeger tegenover het station gelegen. Wat ook afgelopen jaren in de Ruiverse Revue teruggekomen is. Ik heb een grote groep met wagen en ze noemen zich Spas. En ze hebben er zin in. Hallo. De jeugd voorop, wat de jeugd is de toekomst. En nog het thema is natuurlijk achterom is kermis. Want dit keer de kerk tussen huisjes of mis. En ik zie al een pastoor of een dijken veel oplopen. In zijn rood gewaad. De kerk als kermisattractie. En dan komt er mee bij je. Bij de volgende groepje aan. Vang de poes en win een extra rondje. De volgende zijn Marion en Wim. En ze hopen dat ze na de optocht wel weer samen door een deur kunnen. En nu lukt dat duidelijk niet. Nu komt de groep Mamma Mia. En ze hebben ons doorgegeven, we hebben gisteravond in de lampenkap gehangen. En ze zien de leegpuntjes van de optocht. En die vriendinnengroep doet voor de 4e keer mee.
En op de bolderkerk de fiets was het fietsleeg. En ik heb zo'n idee dat dit zwijlemkes zijn. En de volgende groep noemt zich Hier zien we dan. Ze doen voor de derde keer mee. En ze zeggen onze kermis is fout maar goud. En ze vinden het hartstikke chic dat ze nu twee hobby's van onszelf, kermis en vastelovend, kunnen samenvoegen. Moet je wel raken. Ha, mis! Ze zeggen 50% korting. En lees even wat op bod staat. Kunnen ze toch niet voor laten hangen? Dat klopt. Oh, dat is pas fijn erin. Bij kilo's vriezen. Kilo's vriezen. Heen met 40, voor 50. Ja. En de volgende groep is Heksenkwadraat. En ze geven door. Bouwen, kom maar kijken bij ons achter het huis. Dat zijn bij ingeveegde heksen. En ik heb de jeugdprins van Jong Nederland, Roy van Offenbeck. Daan de tweede. En uit de Jong Nederland generatie, gelederen, daar komt ook onze prins Ralf ten eerste van. Aber hin und wieder fliegt het bij. Straks gaat live muziek van de Joeskapel, bijeengezocht voor de Ruiversoptocht. Een verzameling van leden van diverse Joeskapellen toch mee te kunnen doen in de optocht en een lekker stukje muziek te maken voor ons allemaal. Dat zijn de Zoete Zusjes, de Zoete Inval.
Dit is de groep Beer en Teer. Vuur schiet raak. En achterom is het kermis. Deze groep, familie van broertjes en zusjes met elkaar, doen voor de tweede keer met. En dat zijn echte boefjes zo te zien. En Jong Nederland heeft zich verzameld voor de Prinsenwagen van Ralf I. En zijn adjudanten Hans en Leon. Voorzitter van Jong Nederland. Goeiedag. Goeiedag. Wilt je even vertellen? Ja, zeker. Voor onze prins Ralf de Nierse. Die is al meer dan 46 jaar lid van ons geweldige club Jong Nederland Ruiver Offenbek. En we hebben door hem besloten om hem gewoon goed te keuren in de optocht. Ja. Want hij keurt niks af vandaag, hè? Nee, maar we keuren hem al 46 jaar goed. Dus zien er heel groot op. Koesteren. Zeker, doen we. Dat was de voorzitter van Jong Nederland. Hij heeft natuurlijk voor gemaakt voor onze prins. En op de Prinsenwagen hebben we het trio, de Rood van 11. En zo komen we aan het einde van deze optocht. En we willen u bedanken voor het kijken. En hoop ik dat je net zoveel plezier hebt gehad als wij bij de optocht van de Windmujals. Dankjewel.